De hoofdprijs is een hoers, een vakantiewoning op Ezoomstad. Ik zal zien waar het won had. Je zou het misschien niet geloven, maar dit huis kan binnenkort van jou zijn. Voetbalclub Harkemasse Boys is drukdwaande met een grote lotterij. De haardprijs is een vakantiewente op vakantiepark Ezoomstad. Het vakantiehuis had een waarde van maar liefst €174.000. Als je dwaan was en dan was het gewoon een beetje goed aanpakken, dan mag ik gewoon een heel mooie dikke prijs hebben. En dan kan je gewoon mijn droege verjaardag of met een Snicker of een Bounty, maar dat helpt hij net. Dus ja, dan moest ik gauw een auto denken of een camper of een huis. Nou ja, wie toch, wie geeft voor het hoogst haalbare, wie doen een huis. We hebben 39.000 lotten voor €32. En die ben sinds wijze midden 2 uur ben die al uitverkocht. Maar hier we toch dat we zo snel uitverkocht rijden, nee. Dat is natuurlijk een beetje opvallen. Ja, dat is natuurlijk superleuk om te zien. Maar de lotterij werd van meer dan €1.000.000 ophellen. Daar moet nog wel de kansspelbelasting van betalen worden. En het geld wat oerbloot had al een bestemming. Dat we de club duurzamer maken willen. En dat houdt in dat we zeg maar onze maandlessen naar onderbrengen kennen of de opbrengsten kunnen verhogen. Bijvoorbeeld met zonnepanelen of met oren zaken die we daar verdwaan kennen. Dat is het doel, zeg maar. We willen een club, zeg maar, gewoon toekomst, of voor de komende 20 jaar, maar voor deze club gewoon er heel goed deel zetten. Dat is het doel wat we er eigenlijk met dwaan willen. Omdat de haast 40.000 lotten nu al uitverkocht binnen, is de verlotting jeder pland. Op 4 april wordt bekendmaken wat de nieuwe eigenaar van het vakantiehuis in Oostmaarhorn de kans is. Dat het viert met een groot feest.